Nou, komt er nou veel rook uit als je gas geeft? Du hast mich. Jongen, blijf nog. Ik kan hem in de tweede Du zijn. hast mich. Ja, ik darf niet ervoor lopen. Oh, ik kwam zo bijna op. Band er bijna op. Du hast mich. Die band dacht ik van. Mich. Hehehehe